Ja, spannende dag, dat is het zeker. We gaan vandaag de grasmat naar de arena toe halen en hier uitrollen. En daar gaan we nu mee starten. Er waren wat concerten in de winter gepland, de Toppers en Huis van Oranje. Ja, dan is die mat 5 weken afgedekt. Ja, als je de platen eraf haalt, dan komt er geen groene grasmat onder. Dus was van tevoren al gepland dat we nu een herbezoning zouden hebben. Vind je dat dan nog spannend, zo'n dag als vandaag? Ja, natuurlijk is het spannend. Het is altijd spannend, een herbezoning. Dat zijn natuurlijk ook wel hele leuke dagen, want dit maak je eigenlijk weer een voetbalstadion. Ja, het blijft altijd spannend, maar het komt zeker goed, dat wel. Roy, de eerste graszoden zitten erin. Ja, klopt. Wat voor gevoel geeft dat? Ja, hartstikke goed gevoel natuurlijk. Dat is altijd het mooiste moment van zijn herbezoding, de eerste zodes. Weet je ook hoe de mat eruit ziet? Natuurlijk zijn we bij Hendricks geweest, maar dat is een heel groot perceel. Nou, wij zijn hier bij de graszodenkweker in Limburg. We zijn vandaag begonnen met de eerste rollen te snijden die naar de arena toe gaan. De rol zal ongeveer 11 meter lang zijn, 42 breed en een gewicht hebben van 2000 kilo. In totaal worden er 310 rollen gesneden en dat gaat in 25 vrachtwagens naar de arena toe. En als hij dan hier ligt, dan weet je hoe hij eruit ziet. Dat is het mooiste gevoel wat er is natuurlijk. Dat is ideaal. En hoe ziet hij eruit? Ben je tevreden? Ja, ik ben zeker tevreden. Hij is mooi dicht, mooi van kleur. Dus nee, ik ben zeker tevreden. Vooral voor de tijd van het jaar is hij gewoon goed op kleur. Dus ja, gaat goed. Je hebt natuurlijk verschillende rollen. Die worden uitgerold en die overlappen elkaar. En dan heb je daar een zaag, die zaagt hem door. Dus dan zijn ze helemaal gelijk die rollen. En dan heb je hier een machine die drukt op de mat. Die haalt hem eerst een stukje uit elkaar. En die doet hem daarna zo in elkaar, dat hij echt gewoon helemaal goed aansluit. Dat je nergens geen naden hebt. Dus dat ook voetballer geen last hebt van de aanhechtingen van de rollen. En waarom moeten we met de zaag en niet gewoon ouderwets met de schep? Dat jullie lui zijn? Ja, dat is omdat je hier bij de mat hebt, omdat het kunstgras er al in zit. Ja, je kan het niet afsteken, dus vandaar dat het met de zaag gebeurt. Maar dat is gewoon prima. Een hybride mat, zeg je? Ja. Hoe is de verhouding kunstgras-normaal gras? Iets minder dan 10%. Dus tussen de kunstgras groeit het gewone gras. En je merkt er eigenlijk niks van het kunstgras. Alleen echt dat je gewoon meer grip hebt. Roy, dag 2. Ja, dag 2. Goedemorgen. Goedemorgen. Iets kleinere oogjes zie ik. Ja, klopt. We zijn gisteravond even wat langer doorgegaan. Ik was rond 11:30 was ik thuis. En zoals je ziet loopt het weer. Dus gaat de goede kant op. Ik heb mijn stappenteller gekeken en dat zat rond de 30 kilometer gisteren. Ja, je bent natuurlijk overal, moet je bij zijn. Maar goed, elke rol die er weer bij komt, dan geniet je er weer van, weet je wel. Dus ja, ik ben constant aan het genieten en dat is ook alleen maar goed. En de sfeer is ook goed overal en ja, dan merk je ook dat doet de kwaliteit ook te goede. Weet je wel? Het begint allemaal bij een goed team en dat hebben we. En ja, dan zie je dat gewoon terug in de kwaliteit van de mat. En we hebben heel veel data, heel veel verschillende data. Het belangrijkste is echt gewoon wat de plant nodig hebt. Dus wat er in de bodem gebeurt. Temperatuur, luchtvochtigheid, bodemvocht, dat soort dingen. Maar we hebben ook data, is dat we met een machine eroverheen rijden. En dan scannen we zeg maar de dichtheid van de mat, dus hoeveel gras staat er. En hoe vitaal is de mat, dus hoeveel zin heb je zeg maar, om te groeien en moet je daarbij bemesten of niet. En dan hebben we gewoon nog de weersensoren. Kijk, zoveel mensen naar je grasmat, dus je wil gewoon natuurlijk ook alleen maar het beste neerleggen. En ja, dat helpt gewoon. Je hebt een eigen gevoel, maar toch helpt die data helpt je enorm. En dan kun je gewoon snel schakelen. Ja, we hebben natuurlijk verschillende uitdagingen in het stadion. Eén is natuurlijk het klimaat. We hebben een best wel gesloten stadion. Is ook een voordeel met een dak. Ja, ook met gewoon de weersomstandigheden, die blijven natuurlijk buiten. Dus je moet alles zelf bijsturen met belichting, ventilatoren en beregening. En een grote uitdaging is natuurlijk de evenementen hier in het stadion. En tussen het voetbalseizoen misschien ook wel in. En natuurlijk de wedstrijden natuurlijk ook. Want elke keer, je moet hem altijd topniveau brengen. En of we nou tegen Real Madrid voetballen of tegen, met alle respect voor Emmen. Tegen Emmen, je moet toch
die moeten we altijd willen op één niveau. En dat is voor ons zeg maar Champions League niveau, zo noemen we dat. En als we nou tegen Emmen spelen of tegen Real Madrid, ja, wij willen altijd Champions League niveau halen. Vorig jaar hadden we de kampioenswedstrijd tegen Heerenveen. Dat was op een woensdagavond 8 uur. En wij hebben altijd contact met Meteoconsult over het weer. En om 8 uur zou het gaan regenen. En de trainer die kwam het veld op. Erik de Nacht. En ik adviseer het dak dicht. Dus hij kwam later terug. Hij zegt, Roy, ik heb toch liever het dak open. Dus ja, ik zeg, nou oké, okay, is goed. Dus het dak open is ook de laatste wedstrijd van het seizoen. Mat is goed, dus hij kan het ook hebben. Maar ik adviseerde hem dicht. Hij zei open. En toen kwam later een presentator van ESPN. Die kwam naar me toe. Hij zei, wat ga je met het dak doen? Ik zei, ja, ik zeg, het gaat toch open. Hij zei, meen je niet, het gaat flink regenen. Ik zei, ja, ik zeg... Beslissing van de trainer. En toen hoorde ik dus van die presentator, ja dat klopt, want hij heeft een bijgeloof. En dat is als hij met dak dicht speelde, dat Ajax minder voetbalde zeg maar. En dat was dat seizoen, hadden ze 2 keer punten laten liggen thuis. Dat was met het dak dicht. Dus uiteindelijk dak open, 5-1 gewonnen, kampioen. Hun blij, ik blij natuurlijk als Ajax ziet. En de mat was goed, dus dat was prima. Maar dat zijn wel leuke dingen natuurlijk. Hier is de kampioen van het seizoen 2021-2022. Weer is Ajax de sterkste. Ja, Roy, jij ligt dicht. Ja, laatste rol ligt erin. Ja, compliment aan iedereen. En nu is het aan ons om hem in orde te maken voor de eerste thuiswedstrijd. Wat wel altijd belangrijk is als je een nieuwe grasmat hebt, dus ja, alles moet opnieuw worden uitgemeten. De doelpotten en de cornerpotten die blijven er altijd in staan, dus dat is ook onze richtlijnen. Maar de penalty's moeten worden uitgemeten, 5 meter, 16 meter, de achterlijnen. Dus dat gaan we vandaag doen. En de lijnentrekker dus ook? Ja, de lijnentrekker ook. Ja, daar maak je er ook weer gelijk een voetbalveld van, zeg maar. Hè. Dus als mensen ook in het stadion komen, dan is het gelijk een voetbalveld als de lijnen erop staan. En het is voor ons ook handig, want als er nu achter komen misschien een... een meetfoutje is of zo. Dat is handig dat je er nu achter komt dan dat je het op wedstrijddag doet. Maar ik denk dat het wel goed gaat komen. Hieronder zit natuurlijk een parkeergarage. Ja. Hoe diep is de zandlaag die hier ligt? Hoe ver zijn we van de garage verwijderd? Ja, van de garage verwijderd weet ik niet helemaal zeker. Ik weet niet hoe dik het beton is eronder. Maar het is ongeveer 60 centimeter waar wij het mee moeten doen. Is dat veel? Is dat weinig? Of wat is normaal? Ja, dat is genoeg. Het is genoeg. Kijk, wij hebben geen. De wortels hoeven niet 60 centimeter diep van ons, weet je, dat hoeft ook niet. Maar eronder ligt daar bovenop lucht, maar drainage, ligt veldverwarming, beregening zit ertussen. En dat is voldoende met die 60 centimeter. En ja, je hebt wel met temperatuur te maken. Want als het buiten heel koud wordt, dat beton eromheen, dat wordt ook sneller wat kouder en dat warmt heel moeilijk op. Maar als het helemaal warm is, dan koelt het ook weer minder snel af. Zeg maar. Dus je bodem, die, je hebt daar wel mee te maken. Dus dat maakt het wel lastig. Maar ja, des te leuker is de uitdaging om het dan mooi te krijgen. Oude filmpjes zat ik te kijken, in begin 2001 was het volgens mij. Heb je dat ook gezien? Toen was ik 3 of 4 jaar volgens mij. Dat is misschien niet live, maar... De koeien op het veld toen? Ja, heb ik gezien. Ja, ik heb het wel gehoord en die beelden heb ik ook gezien. Ja, goed, gelukkig hebben we dat nu niet meer, toch? Wat zou jij ervan vinden als hier in één keer 3 koeien op je veld liepen? Hoe zou je dan reageren? Nou, ik word al boos als iemand die niet aan het gras onderhouden is, zeg maar, en geen voetballer is, als die het veld op gaat. Dus moet je nagaan als er een koe op gaat, hoe ik dan reageer. Dus ik denk niet dat het goed gaat, nee. Nou, we hebben een paar dagen keihard gewerkt. Dit was ons Champions League niveau. Ik ben super trots op het eindresultaat. Wij zijn klaar voor de tweede seizoen zelf. Yes. Ja, goed? Ja, top man. Oké. Okay.